eet smakelijk. Hoe bedoel je dat nou weer? Gewoon wat ik zeg, eet smakelijk. Gewoon. Het is de manier waarop je het zegt. Het is alsof je... Alsof wat? Alsof wat? Zeg het dan. Laten we maar gewoon gezellig gaan eten. Nee? Zeg het dan, verdomme. Jij begint ermee. Dus zeg het dan. Alsjeblieft, geen verdomme aan tafel. Nee. Dat zou te gek zijn, hè? Neem maar een hap, dan is het rustig. Of wil je per se het laatste woord? Is lekker, Timo. Je kan geen eens nee zeggen. Wat nou weer voor kutopmerking? Waar slaat het op? Het slaat op dat je naar complimenten vist. Jezus. Nu is genoeg. Nu is het genoeg. Luister. Jij doet hier helemaal niks in huis, hè? Ik ben de enige die hier alles opruimt, ja? De enige. Verdomme! Ruim deze maar eens op. Stop! Stoor ik? Volgens mij niet, hè? Wie ben jij? Ik ben jou. Maar dan net iets ouder. Ik heb deze ruzie al eens meegemaakt. En geloof me. Dit is niets bij wat er nog gaat komen. Loop je even mee? Onze ouders kunnen misschien niet heel veel, maar ze kunnen verdomd goed ruzie maken. Het is bijna mooi, hè? Net een dans. Hey! Dit is een ruzie van over 2 jaar. Het gaat weer helemaal nergens over. Zoveel frustratie. Blijf ze altijd ruzie maken? Korte antwoord? Ja. Lange antwoord? Onze ouders hebben namelijk best wel aan de kant gezet voor jou. Voor ons. Jules Mendes was echt een te gek creatieve kerel. Liefdevol. Vol passie. Vol dromen. Dromen die hij opzij heeft moeten zetten voor ons. En Julia, ons mams. Ze is klassiek, zorgzaam, een echte doorzetter. Ze kan niet stilzitten. 2 hele leuke mensen, maar samen... Samen zijn ze minder leuk. Gelukkig blijven ze samen, voor ons, voor jou. Jij kiest altijd 1 kant. En die ouder zal altijd dezelfde kant gebruiken tegen de ander.
Ik wil dit niet. Dit is hoe het is. Maar we gaan er samen wel iets van maken. Nee, zo kunnen ze niet blijven. Het is zoals het is. Elke keer hetzelfde liedje. Iedere keer weer. Ik wil dit niet. Je hebt geen keus. Ik ben hier om je te laten beseffen. Dit moet stoppen. Het is gewoon stilletjes uitzitten. Ik wil dit niet. Alsjeblieft, stop ermee. Hij heeft gelijk. Thank you.